Als u in Zeeuws-Vlaanderen woont, dan kent u misschien dit werk wel. Op die watertoren in Oostburg. De druppels, de tranen die uit de scheur komen op de watertoren. Dat is wel werk van de schilder waar we hier vandaag voor zijn, maar niet zijn gewone werk. Zijn gewone werk is eigenlijk heel Zeeuws en speelt zich altijd af op de rand van land en water. Deze week Johnny Berends belde en toen zei hij van nou, ik heb geen nieuw werk thuis hangen, misschien moeten we ergens anders naartoe. Toen heeft hij gevraagd aan mensen die er 3 thuis hebben hangen of we daar even langs konden komen. En dat gaan we doen. Goedemorgen. Goedemorgen. Leuk dat je er bent. Welkom. Ja, Welkom. Johnny Johnny is er al. U hebt er 3? Ja, ik heb er 3. 3 Johnny Berendsen. Het is fantastisch. Als je het voor de eerste keer ziet, word je gegrepen door de expressie, door het landschap, door het Zeeuws-Vlaamse. Ja, wij zijn er verliefd op geworden, dus wij hebben er 3 gekocht. Als mensen naar een schilderij kijken, en dat doe ik ook, dan herschep je het eigenlijk. Je maakt het naar wat je zelf ziet. Maar wat heb jij daar nou mee bedoeld? Ja, ik ben natuurlijk heel erg op zoek naar de kracht van het stilstaande beeld. En ik werk ook in de traditie van de schilderkunst, maar ik combineer in mijn werk verschillende technieken binnen 1 beeld. Het is een deel gemaakt met zelfgeschept papier, waarin ik materiaal verwerk. Er zijn ook delen geschilderd met olieverf en eitempera. En al die verschillende traditionele technieken die breng ik samen in 1 beeld. Ja, mijn belevingswereld van kinds af aan ligt al eigenlijk op het grensgebied tussen land en water, tussen land en zee. Maar dat staat niet stil. Dat is niet stilstaan. Dat is niet stilstaan, maar die dingen die je daar aantreft, die waren er duizenden jaren geleden al en die zullen er over 1000 jaar nog zijn, denk ik wel. En het landschap waar we hier in zitten in Zeeland is wel met mensenhand gemaakt, maar die natuur die neemt dat toch over. En vooral als je dus inzoomt, naar een detail van het landschap gaat kijken, ja, dan vind ik dan zelf dan die oerwereld zeg maar terug. En je ziet bijvoorbeeld hier heel veel van die rode steenslag. Dat is oorspronkelijk van baksteen, maar door de zee is dat verpulverd en afgerond. Dit soort materiaal dat is heel interessant voor mij om door mijn papier heen te mengen. Mooie kleur ook. En omdat ik dat in papier verwerk en transparante verven eroverheen zet, blijven die kleuren ook weer behouden. Hè. Dat ligt achter die netten aan. Daar knip ik stukjes van en dat vermeng ik ook, dat sluit ik ook in het zelfgeschepte papier. En dat geeft niet enkel kleur, maar ook bepaald relief in het papier. En ik kan dat bijvoorbeeld toepassen op plekken waar ik algen wil schilderen of iets dergelijks. Dan versterkt die structuur van die draadjes versterken dat dan. Maar ik vind het ook, als je groen algen hebt en er zit af en toe zo'n klein rood draadje tussen, dat geeft ook weer een soort extra kleur in het werk. Op dit soort plekken zie je dat nog. Maar als je nou bijvoorbeeld de strand pakt tussen Breskens en Katzand, ja, dat zijn prachtig. Die zijn vaak uitgeroepen tot de mooiste stranden van Nederland. Dat is ook heel mooi voor de toerist, maar dat is voor mij niet interessant. Nee, want dan wordt alles opgeruimd natuurlijk. Ja, dat is veel te schoon. Veel te schoon, veel te schoon, ja. Veel te schoon. En dit is voor mij heel charmant om dat allemaal aan te treffen. Ja. Kijk, er ligt hier nog een stuk hout, misschien ook nog wel iets. Dat is een mooi stuk. Hè. Ook niet enkel materiaal die ik door het papier verwerk, maar ook zo'n soort. Dit is natuurlijk echt weer een motief. Ja, kijk, wat prachtig. Die knossen die eraan zitten. En hoe zie je van boven? Iets met, goed, daar heb ik wel interessantere stuk nog van gevonden. Maar als ik zo'n paal zou schilderen, dan pak ik bijvoorbeeld een interessante stuk eruit en dan mag ik een nieuwe paal mee in het werk. En zo werk ik eigenlijk. Het is mogelijk dat dit ooit nog wel eens terugkomt in een nieuw werk. Mooie ruimte. Mooi licht. Mooi licht. Ah, je potjes. Ja, de potjes. Ik heb ze klaargezet. Dat zijn al... Geef maar hier hoor. Ja, dat is dit natuurlijk. Ja, kijk, hier heb ik het in stukken geknipt al door het papier heen te mengen. Ja, andere materialen ook. Van dat. Het is fijne schelpgruis, fijne structuur, maar ik heb het ook in grover materiaal natuurlijk. En dat geeft natuurlijk, dat geeft ook structuur aan het papier. Kijk, hier zie je bijvoorbeeld dat er visdraadjes ingesloten zijn in het vel papier. Ja, kijk, met verschillende kleurtjes, maar dat geeft ook verschillende... Maar dat meng je dan gewoon door het papier heen? Nou, daar heb ik een eigen systeem voor bedacht om die materialen in het papier te sluiten, als het ware. Ja? He, dus je ziet hier bijvoorbeeld de schelpjes, die zitten dus werkelijk ingesloten in de pulp. Ik heb hier wel papier gemaakt. Er zit een enorme relief in, enkel maar door
eerst een vilt over de natte pulplaag heen te leggen, dan de haaientand en dan te persen. En dan komt al die vorm van die haaientand zitten dan in het... Ze zitten er niet meer echt in, maar wel, dus ze laten wel de sporen na. En dat kan ook met draad en touw, bijvoorbeeld. Ja, prachtig. Papier wordt gemaakt van 100% katoenpulp, die ik vervaardig van oude lakens. Dat is een aparte recycling. Ja, dat is eigenlijk traditioneel, hè, want in de 17e eeuw werd dat ook al gedaan. En ik heb eigenlijk een machine naar een model uit de 17e eeuw, een Hollander heet zo'n machine, een soort maalkuip. En dat gaat in die bak en dat malt een paar uur. Bij dat schilderij, waar je hier nou nog aan bezig bent, Ja. dan vind ik dat je zo mooi kan zien van die zijkant dat je dat in lagen opbouwt. Ja, maar er zit natuurlijk er zit ook heel dikke lange relief in dit werk. En dat is de laatste jaren wordt het relief het wordt steeds driedimensionaler eigenlijk. En er zit natuurlijk ook heel veel lagen papier onder deze lagen papier. En voor een deel kun je dat hier aan de zijkant kun je dat nog ervaren. Ja, dat vind ik echt heel mooi om te zien. En de randen van mijn werk spelen ook altijd wel mee, want die zijn natuurlijk grillig. Het is geen werk wat als een doorkijkje wordt een kader of een lijst rond moet waar je doorheen kijkt. Mijn werken zijn meer een object dan een doorkijk traditioneel. Ja. Johnny, wat ik leuk vind om te laten zien, is ook een beetje de techniek waarmee je werkt. De manier waarop je schilderijen opbouwt. De manier waarop je al die materialen die je hier in Zeeland, door het landschap heen te lopen, die je hier vindt en die je verwerkt in die schilderijen. Ja, ik ben er helemaal weg van en ik ben heel benieuwd naar het oordeel van de kijkers. Ik vind het echt een prachtige Zeeuwse wereld die je brengt in zo'n schilderij. Nou, ik loop nog steeds met dat ding. Ik vind de kleur zo mooi, maar ik geef hem maar aan jou terug. Want hij is van jou. Ik zal hem verwerken en hem ontwerken. Dat is goed. Ja. En we zullen in de toekomst alle katoenen lakens, die zullen we bewaren. Welkom, ja. Om bij jou te laten recyclen tot prachtig papier.